blies er de mooiste liedjes uit. Dus altijd de ruwe herders om. Totdat ik deze nacht voor het kindje stond. En ik hoorde een mooie engelenstem. En die zong van een kind uit Bethlehem. Van je Gloria, Gloria. Dierbare broeders en zusters in Christus Jezus, dierbare mensen, het is kerst 2019. Een maand waar vele mensen roepen, een maand vol drukte, bezigheden, cadeaus kopen. En dat allemaal omdat het kerst is. En hoe is dat voor een gelovige? Een kerstbeleving. En dat is allereerst, in het bijzonder met kerst, dan zie je in het bijzonder hier in deze kerk van Johannes de Doper,
dat de kerk vol loopt. Dat de mensen even die drukte achter zich laten en voor kiezen om de stilte in te gaan. En dan zie je op deze plek waar ik nu sta, hoeveel mensen hier hun kaars aansteken en daarmee eigenlijk het licht. Wat voor licht? Van een kaars? Nee, vanuit hun geloof steken ze in deze wereld het licht van Christus aan. En daar wil ik nu allereerst iets over lezen uit het Heilige Evangelie volgens Johannes. Er trad een mens op, een gezondene van God. Zijn naam was Johannes. Deze kwam tot getuigenis om te getuigen van het licht, opdat allen door hem tot geloof zouden komen. Niet hij was het licht, maar hij moest getuigen van het licht. Het ware licht, dat ieder mens verlicht, kwam in de wereld. Hij was in de wereld. De wereld was door hem geworden. En toch erkende de wereld hem niet. Hij kwam in het zijne, maar de zijne aanvaarde hem niet. Aan allen echter die hem wel aanvaarden, aan hen die zijn naam geloven, gaf hij het vermogen kinderen van God te worden. Woord van de Heer. Wat we zojuist hebben gehoord, Johannes de Doper, die heeft een getuigenis afgegeven van het licht dat komen zou en dat al gekomen was. Namelijk, en dat is kerst, God die mens wordt. God die ervoor kiest om onder de mensen te zijn. Gelijk aan hun, behalve in de zonde. God die niet meer ergens op afstand is, maar zo dicht bij ons. En als wij dit zouden vasthouden met kerst van 2019, dan zullen we merken dat wij in ons leven niet meer van de ene kant naar de andere kant zullen hollen, rennen, met van alles bezig zijn. Nee, dan gaan we zoeken naar dat licht wat in de wereld was gekomen, zoals zojuist voorgelezen. En waarom zeggen we was gekomen? Omdat dat kindje wat wij in ons kerststalletje zullen hebben in iedere kerk, maar hopelijk ook bij u thuis, ook onder de kerstboom, dat kindje is niet meer hier onder ons. Hij heeft zichzelf gegeven en blijft zich geven in de heilige Eucharistie. Zijn naam is Emmanuel, God met ons. En hij blijft met ons. Daarom probeer ik ook bij mezelf, ook al ben ik een jonge priester in deze tijd, iedere keer weer met kerst mijn geloof opnieuw te herontdekken. Weer met een nieuw elan, met een nieuwe vuur, nieuw jaar in te gaan met een vernieuwde relatie tot dat licht wat de hele wereld wil verlichten en waarvan ik van mag getuigen. En dat is een mooi woord, getuigen. Maar ieder jaar probeer ik weer iets nieuws te pakken, te aanvaarden dat God me geeft om het uit te dragen. En afgelopen advent heb ik maar één ding op mijn lijstje staan en dat is vreugdevol zijn. Vreugde uitdragen van dat licht. En dat kan in concrete daden, klaarstaan voor iemand, bidden voor iemand, maar ook gewoon vreugdevol zijn. Maar om dat te kunnen zijn in onze tijd waar van alles en nog wat gebeurt, waar je continu wordt overladen met moeilijkheden, is belangrijk om die relatie vast te houden met God die mens is geworden, met Jezus Christus. Hij is de bron van die vreugde. Hij is degene die ons hart vernieuwt. Hij is degene die ons zal helpen om door deze moeilijke tijden heen te komen. En die vrede die hij is komen brengen, ook in 2020 en zeker ook aan het einde van 2019, te laten wortelen in de harten van de mensen. En wij als christenen hebben een bijzondere taak daarin. En we hebben ook gehoord dat wij bij die getuigenis ook mogen vasthouden dat wij kinderen van God zijn geworden. En als kinderen heb je ook een moeder nodig. In bijzonder een moeder die ook Jezus heeft ter wereld gebracht. Moeder van God is zij. Maar zij mag ook moeder van ons zijn. En u ziet hier achter mij moeder Maria. Die gezorgd heeft dat Jezus kon opgroeien. Dat Jezus volwassen kon worden. En ook uiteindelijk
bij de mensen uitkwam. En zo wil deze moeder ook voor ons zorgen. Dat ook wij uitkomen bij hem. En dat wij op haar voorspraak mogen vasthouden en trouw blijven aan de getuigenis en het licht dat in deze wereld is gekomen. Het licht, namelijk Jezus Christus. En dat die Jezus, die God, ons mag zegenen. En ons mag behoeden voor alle kwaad en onheil. En dat hij ons in dat zegen mag schenken vrede, vreugde en zijn liefde. En zegen u allen, de Almachtige God, Vader, Zoon en de Heilige Geest. Amen. Maria zag een engel staan en hoorde toen de boodschap aan. Een kind krijg jij, je zult hem Jezus noemen.
her.